Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Wij zijn Montferland. Een serie waarin we kennis maken met de schoonheden die Montferland ons te bieden heeft. En vooral ook wat de mensen hier met elkaar verbindt. Vorige week hebben we boodschappen gedaan. En deze week maken we kennis met het begrip nobberschap. En dat doe ik in Oud- en Nieuwdijk. We beginnen in Oud-Dijk waar de patroonheilige ons welkom heet. De naam Oud-Dijk is vanaf de jaren 70 vooral bekend van het gelijknamige knooppunt van de A12 en de A18. Het aantal inwoners in dorpskern Oud-Dijk is met bijna 75% toegenomen in de afgelopen 8 jaar naar ruim 1000 door uitbreiding met de kerkwijk. Van de meer dan 660 woningen zijn er 400 pas in de laatste 10 jaar gebouwd. Maar ondanks dat er relatief veel nieuwe inwoners bij zijn gekomen, is saamhorigheid wel hetgene wat Oud-Dijk kenmerkt. En om daarover te praten heb ik een afspraak met Bas Loeters. Bas, nou dit is Bas. En hij is secretaris van de schutterij. Ja, Bas, we staan hier in jouw kern eigenlijk. Ja, onze kern. Ja. Onze kern inderdaad. Nou precies, en dat is waar we het over gaan hebben. Want, ja, dat is precies het. Nobberschap, dat is echt iets wat hier vanuit de historie er al in zit, hè? Maar laten we even beginnen voor de mensen die denken, wat bedoel je daarmee? Wat is nobberschap eigenlijk? Nobberschap, dat is er zijn voor je buurman. Als je buren nood hebben, dan ga je naar de buurt toe en help je ze. En in een wat grotere zin is dat nobberschap. Dus niet alleen naar je noodlampen, maar de rest van de buurt ben je ook dienstbaar voor. En de buurt is dienstbaar voor jou. Dus het is wederkerig. En hoe is dat ontstaan hier? Nou, vroeger had de schutterij 3 taken. Eén daarvan was natuurlijk het beschermen. Het schutten. En de andere was de groentes die verbouwd werden op de gemeentegrond, op de gemeenschappelijke gronden. Daar waren overschotten en die konden verdeeld worden aan de mensen die minder bedeeld waren. En dat verzorgde de schutterij, dat organiseerde de schutterij. Die zorgde ervoor dat die minder bedeelden onder de hagelkruizen hun groente en fruit uitgedeeld kregen. Hoe gaat dat dan nu tegenwoordig, anno 2022? Nu is het beschermen niet meer nodig. Nee. Maar het saamhorigheidsgevoel creëren en dat beschermen, dat is misschien nog wel heel erg belangrijk, denk ik. En dat is onze belangrijkste taak ook, het creëren van saamhorigheid. En dat doe je door gezamenlijk dingen te organiseren. Zoals in 2017 hebben we hier het landjewel mogen organiseren. En als thema bedachten we dat het zelfstandig naamwoord nobberschap eigenlijk ook een werkwoordsvorm verdiende. En zo kwam Oldieks Nobberen als thema naar voren. En dat geeft aan, met onze eigen gemeenschap willen we graag aan werken om de saamhorigheid te kweken. Dat kwam uit dat thema naar voren en dat hebben we vorm proberen te geven door de oude taak, het verbouwen van groentes voor de voedselbank op te pakken. Ja. Dan zie je dat de gemeenschap niet perfect is, dat er ook mensen echt hulp nodig hebben. Ja. En als je dienstbaar wil zijn en je kunt echt hulp bieden, ja. Als je dan nog niet bij de club voelt, dan werk je niet meer. Nou, is het zo dat we hier in een relatief nieuwe wijk zitten. Ook mensen van buitenaf komen. Ja. Mensen bij wie dat verenigingsleven misschien niet door hun bloed stroomt. Die dat niet kennen. Hoe kun je die mensen er toch bij betrekken? Zorgen dat dat nobberschap hier blijft? Saamhorigheid is een gevoel. Dus dat kun je alleen maar ervaren. Ja. En het mooie van saamhorigheid, het is een heel positief gevoel. Dus als je mensen dat laat ervaren, dan gaat het, ja, vanzelf zal ik niet zeggen, maar toch wel bijna vanzelf. Dus je moet je profileren, je moet er willen zijn, je moet dienstbaar zijn, trouw dienstbaar in de broederschap. Dus dat hoort bij ons. Nou, zo kunnen we dienstbaar zijn naar de gemeenschap, om de gemeenschap zich samen te voelen. Ja, daar gaan we voor. Nou Bas, de cirkel is bijna rond, want ik wil jou vragen om nog even 1 oproepje te doen naar je mede-inwoners van deze dorpskern. Hoe zou jij ze erbij willen betrekken? Waarom moeten zij erbij horen? Wij willen heel graag de mensen van heinde en verre in deze nieuwe wijk, in het prachtige Oud-Dijk, betrekken bij de schutterij. Waarom? De saamhorigheid doe je met elkaar, we zijn samen. We staan open voor iedereen en ik weet zeker dat als je eenmaal het feestje hebt meegemaakt, dat je nut en noodzaak en de gezelligheid zult ervaren. Dankjewel. Montferland is de sterkste groeier van de regio en heeft in 2021 zelfs qua groei Doetinchem voorbijgestreefd. En dat is niet voor het eerst, want in 2018 groeide Montferland met maar liefst 457 inwoners.
Zojuist had ik het met Bas over nobberschap en sociale cohesie in Oud-Dijk. Met Willem Wolters praat ik hierover verder, maar dan bij de overburen in Nieuw-Dijk, waar ze ook heel actief zijn om te zorgen dat de mensen in het dorp met elkaar verbonden blijven. Hallo Willem. Hoi. Willem, we staan hier in de Sint-Antoniuskerk, een hele mooie kerk midden in Nieuw-Dijk eigenlijk. En dit is eigenlijk een van de gebouwen die ervoor zorgt dat de bewoners in Nieuw-Dijk samenkomen. Die saamhorigheid, dat wordt onder andere hier gecreëerd. Nou was jij buurtverbinder, maar wat doe je dan precies? Ja, als buurtverbinder probeer je dus de saamhorigheid tussen mensen, tussen de dorpsbewoners, te stimuleren. Zodanig dat mensen elkaar wat durven te vragen. Zodat je dus toch wel meer een eenheid in het dorp krijgt. Een eenheid in het dorp, maar waarom is die eenheid zo belangrijk? Als je dat doet, gaan mensen zich toch beter bevinden. Het welzijn wordt groter, het welbevinden wordt beter, met een mooi woord. Kijk, als iemand een gebroken been heeft, dan kun je er niks mee. Maar dat mensen zich eenzaam zullen voelen en daardoor een hoop ellendig voelen, dat kun je wel proberen te voorkomen. En dat hoeft niet zo moeilijk te zijn. Maar mensen moeten wel durven vragen. Kijk, sowieso heb je natuurlijk het probleem dat mensen niet zo snel met een vraag naar een van de dorpsgenoten gaan lopen. Van ja, dan roddelt hij misschien over mij of zo. Dus dat vertrouwen, vertrouwen creëren van de buurt, bij de buurtverbinders is heel belangrijk. Wij hebben dus bij het informatiepunt contact met Welkom. Dat is de gemeentelijke organisatie die zorgt, die helpt bij schuldhulpverlening, burenruzies, al iets dergelijks. Als er problemen zijn op dat vlak, legt de informatiepuntgroep legt dat daar neer. Zijn het grotere problemen die op het gebied van WMO vallen, leggen we dat daar neer. Maandelijk zitten dus mensen van de gemeente, WMO, van Welkom en de vrijwilligers, zitten samen in de Meikever. En dan kan iedereen komen met vragen. Ook op een andere manier kun je die vragen neerleggen, via mail, via app of wat dan ook. Nou heb je als buurtverbinder die verbindende functie die je net benoemde. Jullie hebben ook een soort digitaal platform waar mensen samen kunnen komen. Dus online eigenlijk een verbinding kunnen zoeken met elkaar. Nou, wat voor een platform is dat? DigiDiek, het online platform van Nieuw-Dijk. DigiDiek? DigiDiek, ja. Daar, op dat DigiDiek, iedereen kan er wat op zetten. Een verhaal. Een vereniging kan een verhaal schrijven, je kunt een vraag en aanbod doen, je kunt er leuke feitjes van het dorp, van alles kun je erop zetten. Je kunt jezelf presenteren, bedrijven kunnen zichzelf presenteren. Dat is eigenlijk het platform. Ja, dus in principe is het een soort online verbinding van de bewoners onder elkaar. Een online dorpsplein, zeggen we ook wel eens. Maar wat voor dingen zijn hier al uitgekomen? Zijn hier bijvoorbeeld al dingen uitgekomen dat je denkt, nou, daar is het platform dus goed voor geweest? Nou, er zijn een aantal dingen uitgekomen. Er is via de buurtverbinders, via dat informatiepunt, is een wandelclubje gekomen. Er zijn wat een aantal activiteiten die dus vragen van de bewoners zelf waren. Dus die zijn met vrijwilligers bij de bewoners opgelost. Dus een keer een verhuizing, een keer een tuintje, vervoer naar een ziekenhuis of iets dergelijks. Maar dat betekent dus dat er wel heel veel vrijwilligers nodig zijn? Ja. Er zijn heel veel vrijwilligers nodig. En dat is natuurlijk ook gelijk de grote uitdaging. Hoe vind je die? Waarom moet je vrijwilliger worden? Wat brengt dat jou in je leven? Het brengt mij gewoon een beetje, toch wel veel plezier. Om te zien dat dingen gewoon werken. Dat mensen elkaar durven aan te spreken, durven wat te vragen. En dat mensen dus zich daar prettiger door voelen. Die saamhorigheid, dat noberschap, waar komt dat vandaan? Nou, ik denk dat gewoon een van vroeger uit de noodzaak was. Om elkaar te helpen. Vroeger was het dorp Nieuw-Dijk arm. En toen rond 1900, 1910 is het dorp gesticht. Dus de kerk ook gesticht. En ja, we hadden niks. Het was heel slechte grond. Net ontgonnen. Dus mensen waren dus zo arm als een kerkluis. En dan moet je toch het samen gaan doen. En toen heeft de kerk gelukkig daar wat een initiatief in genomen. Door dus een aantal verenigingen te stimuleren. En voetbal, de Rooms-Katholieke voetbalvereniging. De muziekvereniging, de schutterij, Rooms-Katholieke schutterij. En daardoor zijn die dingen dus samengekomen en daardoor heeft men toch, vindt men elkaar. Hoe je draait of keert, je moet het samen doen straks. Ja. Nu al, maar straks nog veel meer. Dankjewel. Denk ik. Nou, graag gedaan. Nou, het is mij wel duidelijk geworden dat een gemeenschap ook heel erg belangrijk is voor de saamhorigheid en ook voor het welzijn van mensen. Volgende week duiken we in de kunst en zien we wat daarin zorgt voor de verbinding hier in Montferland. Tot de volgende!